Als het er een keer leidt, kan het er wel 20 jaar liggen. Kauwgom. De gemeente Jereveen die wie er wel kleer mee en had een specialistisch bedrijf in hier om de plakkerige troep voor te helpen. We halen de kauwgom weg, maar we geven tegelijkertijd ook een dieptereiniging aan het oppervlak. Dus wat de collega-bedrijven doen, die doen vaak alleen maar met een lans het kauwgompje weghalen en dat werkt ook goed. Alleen de rest eromheen blijft dan vies. En wij doen het totaal oppervlak, waardoor dus en de kauwgom weg is en de oppervlak is schoon. Het skiermeidje van de stegen baat met stoom. En hoewel het alles daar extra skeer van wordt, wordt het ek extra lang. In 2 dagen tijd worden 4 steegjes kauwgom vrijmaken. Ja, afhankelijk van de oppervlakte. Kijk, nu zijn het allemaal steegjes, maar we kunnen wel 600, 800 meter doen op een dag. Maar dat is een beetje afhankelijk van of je een open ruimte hebt, hoeveel obstakels zijn er. Heb je last van voorbijkomend publiek? Weet je moet er allemaal een beetje rekening mee houden. Nu zijn het allemaal stegen. Dat betekent in, we moeten elke keer opnieuw opstarten. Dus als we meteen klaar zijn, opruimen naar de volgende, weer opnieuw opstarten. Ja, dat kost tijd. Dus ja, dan houden we natuurlijk met een paar 100 meter of een paar stegen per dag houden het op. Na een weekendje wordt het tweede deel van de stegen skeer maken.